mama en Bimma niet vrezen. We konden niet spitten volgens Steven. Jullie wilden zelf met ijverreesje spelen. En nu bemimmer je als koudvatten. De straten moet je niet darten. Gekkels rauw op de beat als starthaar. Spit ik over Zuidoost, ben ik ineens barbaars. Dit is niet gelogen, de grootste achterstandswijk in de scene. Gaat alles naar de kloten, de bombas. Nu pas stroot aan de knikker, ja Judas. Nu pas worden niggas blootgesteld. Houden van dik in hun anus. Funny MC's als Uranus. Mijn status te ver gegrepen. HB, Bullenwijk, de neger, wat weet je? Ik heb het goed begrepen, want ik heb goed gekeken. 365 dagen, 52 weken, 29 jaar. Ik heb geen uren de tijd, zie het voor jezelf. Het is een voortdurende strijd, het is een eeuwige strijd. Maar ik zal niet vallen voor niets. Ken je de naam, Bracontrix? Weet die naam staat voor iets. Op mijn naam staan wat beats, op wat beats staat mijn naam. Ik ben gekomen in de naam van liefde en niet voor fame. Er wordt gespit, maar ik spit terug zoals een lama. Ik ga voor presidentschap, noem me Barack Obama. Osama, Usema, 6 sukkels in dilemma, net als